Of het zo slim wordt als in dit filmpje van het comité Laagvliegroutes Nee suggereren wordt, is net te verwachten. Maar de oerlijst is groter als het nota tocht wordt. Wat er kan gaan gebeuren is dat er boven grote delen van Friesland op lage hoogte, en dan bedoelen we 6000 voet, dat is ongeveer 1800 meter gevlogen zal worden. En dat levert over grote delen van Friesland potentieel een hoop kabaal. Op basis van de bestaande regeljouwing van het ministerie maaien de vliegtuigen van Lelystad net met een steile vlucht landen en de lucht in gingen, maar moeten ze lang horizontaal op een hoogte van ongeveer 1800 meter vliegen blauwen. En dat betekent onder andere oerlijst van natuurgebieden in het zuiden en zuidoosten van Friesland, zoals Gaasterland en de Weerribben. We wisten wel dat er wachtruimtes en dat de aanvliegroutes op een bepaalde hoogte over onze provincie heen zouden gaan. Maar dat ze misschien veel langer op een lagere hoogte zullen vliegen, ja, dat had ik ook nog niet zo door. Liesker joeg justerjoen uitleg hoe de plannen op een informatiegeerkomst in Munneke-Bjorn organiseren door het comité Laagvliegroutes Nee. Meeskens krokken daar bord van zijn verhaal. Ik ben dus net blij dat de provincie en de Friese gemeentes het mij praten over de routes, want nota oerlitten had on Oerisel. De gedeputeerde van Overijssel heeft al gesprekken gehad met de staatssecretaris ook. En daar zijn ook de belangen van Friesland zijn daarin meegenomen. De plan van de vliegroutes gaat die van het nieuwe Lelystad maken worden, maar de eind maaien kleer wezen. Daarna komen er nog consultaties met de belutsen gebieden. Friesland zal er nou wel bij zitten. We gaan in ieder geval aanschuiven bij de Allestafel. En we gaan ook samen met de gemeente kijken van hoe kunnen we de belangen van Friesland het beste daar naar voren brengen. Nevens Liesker en de provincie binnen er nog wel mogelijkheden om de plannen te beïnvloeden. Het is heel erg belangrijk dat we met name om informatie blijven vragen. De vinger aan de pols. Ook op een kritische wijze. Maar wel op een wijze waardoor we in actief overleg blijven met de instanties die erover gaan. En dat is in letzten endes is dat infrastructuur en milieu. Dat we zo snel mogelijk ook bezig gaan met de indeling van het luchtruim in heel Nederland. Hè. De verwachting is dat als we dat luchtruim opnieuw gaan indelen, dat gewoon de vliegtuigen sneller op grotere hoogte kunnen komen vanaf Lelystad. En dat de overlast daarmee ook minder wordt.